De opzet lijkt te slagen voor de Rabo's met in een kopgroep van 11 renners maar liefst 5 van de Rabobank ploeg. De voorsprong is maximaal 5 minuten voor onder andere Geesink, Wening, Kruiswijk, Ten Dam en Theo Bos die per ongeluk zijn baanshirt heeft aangetrokken. Even kijken waar hij nu zijn eten wegstopt, die Bos, wat heeft... Kijk, nou, geen zakken, dat kan niet. Hij was het even vergeten. Lummel, dit moeten we eeuwig laten zien. Hoe steek je je eten weg? Theo, dan moet je zakken in je shirt hebben. De regerend Nederlands kampioen Nicky Terpstra is ten val gekomen en kan titelprolongatie vergeten. Ondertussen gebeurt dit vooraan. Nederlands hoop in de Tour de France test de been. Aanval. Geesink lijkt mij dat. Hoe krijg je op de streep 5-6 man? Van Ooyen. Kijk, Van Ooyen is eraf. Geesink geeft er een geweldige hengst aan. We waren dus met 11. Min 2 is 9. Min 3 is 8. Geesink achterin. Ja, hij trok dus flink door. Verkanselij is erg aan het praktiseren. Kijk, het was 2:53. Nou, daar hebben ze dus een halve minuut afgereden. In één keer. En dan ineens loopt het Rabobank-scenario niet meer zoals van tevoren bedacht. Geesink laat het lopen. Hij stopt er gewoon helemaal mee. Ik begrijp, ja, nou goed, dat moeten we hem gaan vragen. We kunnen er alleen naar raden. Geen materiaalpech. Geen gebrek aan conditie. Dat kon je zien aan de venijn. Het venijn van die aanval was enorm. En de Rabobankploeg houdt dan nog maar 1 man over. Dat is Pieter Wening. De kopgroep is geslonken van 11 tot nog maar 2 man. Joost van Leijen van Vakansolij is de ander. En Geesink neemt ondertussen een drastisch besluit. En dit is afstappen. Hup. En naar binnen. Een klein testje. Oeh, dit doet pijn. Dit doet pijn. Ik zou heel graag willen weten wat de reden is. Want dit is echt slecht voor je moraal. Dit is geen open deur politiek. Nee. Ook aan de kop van de wedstrijd een verrassende wending. Wening mag van zijn ploegleiding geen kopwerk meer doen. En dit is dan de tegenreactie van Vakansolij. Heerlijk. Psychologisch. Heerlijk. Hij wordt geen kampioen. Dat nou, rij hem dan in de goot. En hier komt het peloton. Met 2 maal skill aan de leiding. Hier. Kijk. Dit is alles wat dit is alles wat deze wedstrijd is. Dit is geregisseerd fietsen. De jongens zelf valt niks te verwijten. Ze moeten in opdracht rijden. We krijgen een hele nieuwe wedstrijd. We hadden een ideale kopgroep en die is tot zelfontbinding gekomen omdat 5 man van Rabobank niet voldoende was. Daar moest uitgedemarreerd worden en het gevolg ziet u nu. Een hele nieuwe wedstrijd krijgen we. Rob Ruig, de Limburger, dan de Groningers. Les Extrêmes, Touche, een week voor de Tour hier. We komen allebei de mannen komen we in de Tour tegen. Deze twee die voorop rijden nu. Rob Ruig namens Vakansolij en Bauke Mollema namens Rabobank. Dan hebben we Floris Goesinnen in het rood. Die zit daar net achter. Hier komt hij. En dan de sprinter Pim Lichthart. Dan hebben we Bram Tankink. En in laatste positie gaan we hem nog zien. Rainer Honig. Daar is hij. Als ze gaan sprinten met deze 6, die 22 seconden hebben. Als ze gaan sprinten, dan kan Lichthart achteruit sprintend winnen nog. Ja, die is echt zo rap. Daar zijn ze. Ja, kijk, Ruig is fantastisch. Oh, die Lichthart, jongens. Wat Lichthart mee maken. Die heeft een hartslag nu van 196.
En Lichtaart zit alleen maar te kijken naar de tanking doen. Daar gaat Goesinnen. Goesinnen gaat. En op een, moet je eens kijken wat een versnelling die hij opzet. Goesinnen hieruit. Daar komt hij. Daar komt hij. Lichtaart. Lichtaart gaat. Lichtaart wordt kampioen van Nederland. Nou, kijk nou. Hij valt stil. Hij valt stil. Het is. Het is. Tanking wordt tweede. Ja. En de Rabobank sluit nu alle kantoren. Alle pinpasjes worden ingenomen. Ze zijn weer gepakt. Pim Lichtaart wordt kampioen van Nederland. En hier de... Ja, kijk ze daar lopen. Ja. Wat een... Dit is een echt verdiende zege. Honig links. En Tanking pakt wel natuurlijk het goede wil. Want Honig moest om Goesinnen heen. 1 Lichtaart, 2 Tanking, 3 Honig. Dat is het kampioenschap van Nederland. En Tanking kan zich het stuur in elkaar slaan. Maar hij heeft geen kans. Het is een fietslengte. Dacht je van, er komt nog een kans? Ja, wel, want Rabobank had niet de goede jongens mee en wij er van Leijen mee. Toch de rapsen, dus gaan ze toch niet vol mee doorrijden. En ja, op een gegeven moment zagen we de jongens voor Terpstra het gat wouden dichten. En daar hebben we optimaal van geprofiteerd. En dan kom je voorop en dan heb je de grote mazzel dat je een man bij hebt van je ploeg. Ja, die alles voor je gedaan heeft, hè? Ja, hij is ongelooflijk sterk, Rob. Echt fantastisch wat voor werk die heeft gedaan. En daar ben ik hem heel erg dankbaar voor. Je bent jong en je bent Nederlands kampioen. Ja, mooi, hè? Wij kunnen hier alleen maar verliezen als we niet winnen. Dus we hebben vandaag verloren. En dan ben ik tweede, dus dan ben ik, de grootste verliezer. Ja, dan zegt ik baal als een stekker, jongen, ja.